Vandaag is het zover. Vandaag gaan we eens een keer Fall Guys spelen. En ik ben pretty hyped vandaag, want het is Fall Guys seizoen 4. En Fall Guys seizoen 4 is in het 80s thema. En I like that. Maar zoals jullie weten speel ik nooit Fall Guys alleen. Alleen spelen, dat is niet leuk. En vandaag heb ik Jetter uitgenodigd. Jetter, welkom. Bedankt dat je erbij wil zijn. Wat verwacht jij van de nieuwe maps? Want Jetter heeft het nog niet gespeeld. Ik wel. Dat ga ik eerlijk toegeven. Let's go! Nee, ik weet niet wat ik ervan verwacht, maar ik heb nog niks gespeeld, ik ben benieuwd. Ik zie die 80s team en ja, weet je, dat is gewoon cool, weet je, gewoon die 80s muziek. Zelfs komt er gewoon een of andere fucking Blanks remix als soundtrack van Fall Guys, I don't fucking know. Shit wordt hyped, ik ben benieuwd. Noem me Robby Rotta, want jouw boy is nummer 1. Fuck heroïne, ik spet Fristy in mijn bank. De eerste map is Roll On. Ik ben ook nog vergeten te zeggen dat we alleen de nieuwe maps gaan spelen. Dit is een speciaal soort playlist, dus dat wordt super cool, episch. Want nieuwe maps zijn leuk. Dan kun je die spelen en dan worden we die weer beu na een maand. En dan kun je weer zagen van nieuwe maps. Dan komen weer nieuwe, dan komen er weer nieuwe en dan weer. En weer. Zo zitten we in een spiraal van nieuwe maps en nieuw plezier. Inderdaad. En nieuw plezier is plezier en fijn. Ik had het niet beter kunnen zeggen. Oké. Okay. Ik ben een lyricist voor een rijden. Ah, shit. Here we go again. Dus ja, ik heb hier al geen gameplay. Ik weet niet echt hoe dat komt. Oftewel ben ik dat vergeten of het heeft nooit bestaan. Anyway, geniet nog steeds van de video. Als je valt, ben je dan dood of... Nee, je krijgt nog een tweede kans. Voilà, en een derde en een vierde. Voilà. Je snapt het ding, kijk. Ik denk dat ik deze wel ga halen. Yes. Laatste dingen, denk ik. Ja, ik... Nee, fuck, dan val ik er door. Ik word geduwd door mensen. Ja, ik ook. Maar ik haat dat als mensen duwen mij extra bij dat laatste ding, dus ik ga dit niet halen, denk ik. Ik ben binnen. Als jij niet binnen bent, dan lief ik wel even. Nee, waarom duwen die mij weer al? Literal laatste. Oké, let's leave dan. Oké, er is niks gebeurd, mensen. Waar hebben jullie het over? Niet gebeurd. Er is onbestaand. Inderdaad. Ik zie iemand met een ninja poppetje. Oh nee. Dat is waar. Ninja. Jij hebt ook je haar blauw geverfd en mij als inspiratie ninja dan, zal ik maar zeggen. Nee. Up-to-date dan. Of gewoon van ik wil blauw haar. Gewoon ik wil blauw haar. Ah, oké, fair enough. Ja, ik ben trouwens niet zo goed bezig. Nee, inderdaad. Dit is niet uw dingetje, deze map. Nee, ik vind dat echt heel irritant om zo te rond te lopen, die dingen. Oh, dat was snipt. Ah, metaal gefinished of ja, ik speel het vrij veel, dus iets te veel misschien. Ik heb 130 uur op deze game. Ik weet niet of ik daar mij voor moet schamen of... Finish, let's go! Qualified! Hufzakee. Proper, very proper. Short, hier ben ik niet goed in. Kan je eerlijk zijn? Ik heb al een paar keer gespeeld. Dat ging niet goed. Nee. Au. Maar what the fuck zijn deze lightsabers zelfs? Holy shit! Man, bro. What the fuck? Auw, dit is echt my laser. Oh, pot, ik ben uit de mop. Oh, zo hier. Oh, daar moet ik dus niet ingaan. Auw. Oh mijn god, ik ben hier zo slecht bezig. Oké, lap 2, let's go. Oké. Zie, dat is precies Mario Kart, dan weet je wel, lap 2. Oké, mijn tegenstanders achter mij. Zo. Oh mijn god, die fucking lightsaber. Ja, die lightsabers zijn vooral het kutten. Die lightsabers zijn wel echt een klote ding, maar... Holy shit. Yes, ik ben er voorbij. Fuck. Nu terug die slime dingetjes. Oh boy, ja, ik ga het wel nipt halen. Oh, ik ben de laatste! Kut. Oh, halleluja. Ik ben benieuwd naar de games nu. We blijven gewoon spelen nu, holy shit. Ja. Rip Jetter al. Jetter heeft me niet gebeat. Wel leuk geprobeerd. Ja. Ik ga jou harder beaten dan Chris Brown bij Rihanna. Dit is trouwens niet zo'n gemakkelijke map. Deze heb ik nog nooit gehaald. Nu ben ik benieuwd. Hoverboard, damn. Voor alle skaterboys onder ons, dit is de map. Het zijn al die fucking laserstralen. Oh. Auw. Ja. Ik moet gewoon geen muziek fixen. Ja, iemand met een Among Us character. Oh nee. Oh, no. Oh my. Bijna een planeet op mijn bek is. Ik ga aan het zoeken naar waar je bent, maar ik vind je niet. Ik loop ergens van voor. Jij bent groene draak zeker, hè? Dat is een dino, maar een draak klinkt wel cool, dus.
Okay. Dino, met zo, met zo die stippels op je arm. Ja. Oeh. Oeh. Okay. Springen, hè. Ja, maar ik heb ooit eens een keer te vroeg gesprongen. Dus, ik denk dat er echt al redelijk wat dood zijn. Ah! Nee! Oh! Ja, what the fuck? Zoveel, er zijn zoveel van die physics die ik nog niet ken. Oh. Waar ben jij ineens? Fuck, ineens ik ben al dood, ik ben al dood. Ah, je kunt hier doodgaan. Ja. Goed, Jetter en ik gaan nu de derde beslissende ronde spelen. En degene die deze ronde wint, is de Fall Guys koning. Zo werkt het in mijn serie. Als je mij beat... Hij is de echte Fall Guy. Hij is de herfst, jongen. Inderdaad. De herfstgast. Wil jij ook de herfstgast zijn? Laat een comment achter waarin je zegt dat je de herfstgast bent. Welkom bij herfstgasten. You hear this? Hashtag herfstgasten in de... Herfst. Herfst. Ja, boeien. Hashtag wat Jetter zegt in de comments. Oké, we zijn bij Skyline Stumble. Dit is een leuke map. Ah nee, het is Race to the Finish Line opnieuw. Alright. In de grote slime. Woosh. Woeshoom. Oeh. Ah, dat is niet de bedoeling, denk ik. Nee, dat is niet de bedoeling. Het is de bedoeling dat je niet naar beneden wilt. Ah, godverdetering. Het is ook gewoon... Ja, ik ging het zeggen. Fucking Saturnus dat ineens op je muil komt. Holy fuck. Saturnus, niemand mag je. Nee. Fuck Saturnus. Holy fuck. Die ring fucking bro, ugly. Holy shit, man. Ik ben meer fan van Uranus. Nee. Oh my god, was niks. Hey, alright. Oh, hey pinball, man. Maar je gaat al zo ver. Oké. Ik moet dat raken dat die brug weggaat. Oké, dit is echt hatelijk. Ah, maar fucking. Oké, normaal gezien als je dit goed timed... Ik heb dit op Reddit gezien. Dit is possible. Ik heb dit op Reddit gezien. Oké, ja. Het begin... Hoepsakee! Het begin van elke goede story, ik vind dit ook. Ja, dat is wel echt waar, holy shit. Nee, ik was net... Oh, deze was net voor mijn ogen. En ik was zo van uit. Fucking balk heel te hebben, man. Let's go. Ah, hier zijn terug. Je kunt ook langs de zijkant gaan, maar ik zou dat wel proberen te springen. Helaas, Jetter. Helaas, pindakaas. Helaas, ik ga het nog een keertje vaker spelen om te oefenen. Dat is goed. Dit is niet poggers. Zeer niet poggers. Niet poggers, Jetter. Ik heb slecht nieuws voor jou. Jij bent niet de Fall Guys koning. Ik ben niet de herfstgast. Nee! Jetter moet pijnlijk toekijken hoe ik plezier heb. En... Ik heb die game al afgesloten. Je kunt het. Oh, je hebt daar goed gesprongen, zeg. Oh mijn god, wauw. Holy shit, wow. Ik zweer het. Ik heb het gewoon gedaan. Zijn je nu aan het kijken of niet? Want dat klopte wel exact eigenlijk met wat er aan het gebeuren was. Nee, ik ben totaal niet aan het kijken. Nee, what the fuck. It's over, Fall Guys. I have the high ground. Ik denk dat ik wel vrij goed bezig ben. Oké. Je kunt het, ik geloof. Oh, maar waarom gaat dat gravity veld elke keer omlaag als ik erdoor ga? Omdat het gravity veld jou niet mag. Nee, precies niet. Soms moet je gewoon de feiten accepteren. Ik snap het niet, waarom ik altijd zo laat ben in deze map. Maar we hebben de map gehaald. En daar draait het om. Basketfall. Dat ziet er plezant uit. Het is wel legit een leuke game, hoor. Het is wel jammer dat je hem mist. Dus heb je naar de mol gekeken afgelopen, of kijk je daar niet? Yes, heb ik gekeken. Ik ging zeggen, het is erger om te zeggen dat je liever mee zou doen met dat programma dan de lotto te winnen, om dan een half uur later eruit te liggen. Dat was fucking sad. Ik was blij dat hij weg was. Ja? Ja, fuck zijn spraakgebrek, man, bro. Ja, ik vond dat wel echt legit sad voor hem, joh. Holy fucking shit, man. Wat grappig. Ik was aan het lachen. Mijn favoriet tot nu toe is zo de guy die zo zegt dat hij niet van knuffelhout. Ik vond hem genius. Ja, ik mag hem ook wel. Dat is echt zo mijn gedachtegang bij de meeste programma's op tv. Dat is dan zijn van... Dat is van... Nu krijg je de opdracht en hij is zo van... Nee, fuck off. Daar heb ik geen zin. Ik vond het ook gewoon grappig dat... Dunk. Oh! Dikke Kobe. Holy shit. Ik vond het gewoon zo grappig. Hij sukt gewoon alles en zo hard dat lijkt alsof hij de mol is, maar hij is de mol helemaal niet. Voor de rest waren niet zo heel leuke characters bij de mol. Behalve die ene chick.
Niet meer, de sniper was bezig zo. Oh, we zijn verloren. Oh, helaas, pindakaas. Helaas. Jij bent ook niet de herfstgast. Nee. We kunnen niet allemaal de herfstgast zijn. Nee. Goed, ik ga de video afsluiten. Ruben Jetter, bedankt om erbij te zijn. It was a pleasure. Ik vond jouw referenties naar muziek heel leuk. Helaas ken ik er helemaal niks van. Maar hey. Let's go. Let's go. Goed, ik ga deze video afsluiten. Ik hoop dat je het een beetje leuk vond. Abonneer op het kanaal van Jetter. Links aan de beschrijving of hierboven het infokaartje, als ik het niet vergeet. Tot de volgende keer. En ik zeg ciao. Wil jij nog iets zeggen? Verkracht geen kinderen, dat is geen goed idee. Ah ja, dat is een goede tip. Dat neem ik mee voor de toekomst. Ik voel me Robbie Rotter, want jouw boy is nummer 1. Fuck heroïne, ik spijt Fristy in mijn been. Ik duik in naar Dames, bitchen noem me Harry Kane. Fuck je Facebook vrienden, ik heb vrienden op MC. Ik leef in een simulatie, ey. Vallen als de vernatie, ey. Ik heb ze dan echt wel bij de gebroken, maar in mijn deze relatie. Number 1 victory royale, yeah, Fall Guys about to get down.